Jullie staan niet onder zijn te vertrouwen. Kom op. Jongen, loop eruit, Romano. Hey, kijk voor je. In de midden, ga ervoor staan daar. Ervoor. Nog een keer, jongen, erop. Ja, loop maar. Goed zo, jongen. Niet gaan kijken. En meelopen met die. Ja! Midden. Goed zo. Schieten! Nog een keer. Goed. Nog een keer. Mooie afleiding. Gaat in de dekking. Jongens, hey, helpen!
Jongens,